Mijn naam is Klaas de Vries. Ik ben een jongen bij ASN Installaties in Dokkum. Ik ben technisch adviseur op het gebied van cv-shuttles en zenderpanelen die ik verkeer. ASN Installaties. De meeste mensen die kennen het onder de naam het gasbedrijf, want zo werd het vroeger altijd neemt. 2 jaar geleden is het verzelfstandigd. Toen is het gekocht uit het Eneco gebeuren. Wij doen in cv-shuttles het onderhoud ervan. Daarbij verkeer je weer naar cv-installaties. Ik ben er continu voor jou mensen hierin die het alle dagen op paard binnen om zenderpanelen te plaatsen. Fries is voor ASN eigenlijk de voertaal. Je kan merken dat mensen het enorm op prijs stellen als je het Fries te wilt stingen. Dat maakt het dat er geen drempels binnen. En als monteurs ben ik al Friestalig. En als je in hier mooi een bedrijf doorkomt in het Fries je probleem onjan kent, ja, is dat natuurlijk altijd een voordeel. En je merkt dat ik het meest ontspannen rijd. Je denkt van hé, gelukkig, deze die praat mijn taal. En ik kan gewoon zeggen wat er speelt. En ik creëer het antwoord in mijn eigen taal vooral. Het is gewoon een pre dat je het Fries beheerst en dat je daar mooi maar gewoon verbinden kent.